Op een onvaring met een brege op het Prinses Margrietkanaal. Dit keer bij Stroobos. De Sendolinder kwam daar woensdagmiddag in botsing met de brege bij het dorp. Toen zijn uiteindelijk onze mensen ter plaatse gegaan om te kijken wat de situatie precies was. En uiteindelijk hebben ze daar de brug iets omhoog kunnen halen, waardoor het schip verder kon varen. En daarna zijn ze verder gaan kijken wat de schade was. We zijn momenteel nog aan het kijken wat de oorzaak was. Daar wordt onderzoek naar gedaan. Daar is standaard ook de politie bij betrokken. En goed, met het onderzoek hopen we uiteindelijk erachter te komen wat de reden was van de aanvaring in dit geval. Het vrachtschip is bij Gaarkeuken in Greensloon inspecteren. Doebelt genoeg waard een dag voor de onvaring de brege van Schulenborg. Na een onvaring onder het begin van dit jaar oerbracht naar een werf in Greens. Vervier liep het voor de brege van Stroobos net onder de water. De schade aan de brug dat lijkt inderdaad mee te vallen. We hebben de brug uiteindelijk omhoog kunnen krijgen en daardoor kon die opengesteld worden zodat de wachtende schepen door konden varen. Dat was ongeveer 2 uur nadat het incident had plaatsgevonden. En uiteindelijk was rond 8 uur was de brug weer operationeel inzetbaar.